anders nog een paar. Links en rechts zo. Ja. Nog een even met die jassen aan. Ja. Ja. Is dat nu leuk? Is dat nu vastelovend? Is dat nu vastelovend? Is dat nu vastelovend? Is dit nou leuk? Wat zo ja. We hebben nog geen origineels, jongens. Ja, ook geen hoed. Trek ze degene in de rond moet. Ook geen hoed hoor. Is dat een leuk? Hey. Oh, dat is het. Ja, der van Dijk is niet meer origineel. Was Joek Heraas. Joek Heraas. Ja. Zullen we beginnen? Met hier laatst maar. Listen